Wie wordt maar een grieze dag? Weer een grieze dag, moet ik zeggen. En ze uten toch eens even wat hele lichte ruin of stouwruin, maar er zijn flinke droege perioden. En voor de komende weken, nou, het wordt stadig gewoon kouder, maar we krijgen ook meer zinnen en dat is weer positief. We beginnen de oer op winterwaar. Joen en vannacht, bewolking, uit een trog ruin, lichte ruin, stouwruin. Let er misschien ook wel wat wierte sneeuw erbij. En de temperaturen treien op 4 graden. Een zuidwest- tot westenwind, matig en vrij krachtig, zo in het kust- en waardgebied wel eens krachtig wezen kunnen. En dan morgen dag, ach, dan hebben we toch weer een maartype maar bewolking, hebben we weer een maartype maar misschien wel een wat lichte ruin of een beetje sneeuw, maar verder is toch een flinke droege perioden. En de temperaturen morgen, ik denk dat we nog een keer uitkomen zomaar bij de 6 graden heen. En de wind die komt morgen uit het noordwesten waaien en die zal matig en vrij krachtig wezen. Betiden krachtig in het kust- en waardgebied en later wordt hij wat meer noordelijk. Dan zetten we terug naar de dagen die volgen. Waar ze plus 3, maar min 3. In de nacht ligt er frost, misschien een beetje sneeuw. En dan hebben we het op toons en vrijheid echt winterwaar. Hoe daar een temperatuur om en bij de 0 of plus 1. En in de nachten matige frost, min 5 graden gemiddeld. En dat wil zeggen dat het echt koud wordt. En hoe het in het weekend uitpakt, we met de morgen. Maar weer even in het waarsje.